Een bloemenwildernis op het groene strand. Orchideepluimen verscholen tussen jong duindoren en kruipwilg. Er staat een keur aan zeldzame en bijzondere planten. Spontaan komen ze hierop, steeds weer een nieuwe verrassing. Ze groeien en bloeien waar ze krijgen wat ze nodig hebben in deze jonge, dynamische duinvallei. De groenknolorchis, een gelig orchideetje, en ook de Parnassia. Die groeien alleen waar het nog niet te druk is met andere planten. Veel concurrentie kunnen deze pareltjes namelijk niet aan en verdwijnen ze weer in de natte, kalkrijke bodem. Alles verandert hier voortdurend met een zee dichtbij die nog aardig zijn stempel drukt op dit landschap. Wat er kan groeien hangt onder andere af van de balans tussen zoet en zout, veel of weinig kalk of hoeveel zand de vallei instuift. Twee soorten ogentroost. De rode die houdt van ziltigheid en die met witte bloemen van kalk. En daar strand duizend gulden kruid en kattendoorn. Die gedijen in kalkrijke, wat schrale omstandigheden. Zo komt iedere plant daar op waar de condities op dat moment voor hem het beste zijn. Het levert een zeldzaam mooie bloemenpracht op in een eindeloze variëteit en kortstondigheid.